kijk ook nog wel. Je zit er met je nagels, hè? Nee, niks op nagels. Wat ik zou willen. Weet je wat het leuke van Penties is? Als je hem aan hebt, zit er een ladder in. Ik ben heel voorzichtig met Nee, met deze ben ik heel voorzichtig. Oeh. En deze wel. Dit is een pentietje. Ja. Oh, dat is Oh. Maak je ja, een Heel beetje mooi. Spaanse rijschool. Ken je dat? Ja. Nee. Ik zag staan dat Heb je iemand tegen? Ja, maar zo'n boomhoedje is ook leuk dan. Die ruiten hem al weet je wel, die mee. is heel triest allemaal. Ja. Ergens, rode map. De teksten. Er is wel nog tekst op het podium. Daar is een boom. Ja, die is niet voor mij, die ander. Het zijn bloemetjes. Nee, die helemaal. Zit er aan mijn huis? Ben jij dat? Nou, echt. Ja, Zie je? de weg met de borstel om erin te krijgen. Dat is toch afgevallen? Zie je? En dat zorgt dat je naar binnen gaat. Want het heeft trilling bij. Zie je? Super grappig. Ja. Vol van. Nee, Elke dag moeten we dragen. nee, zo Ik vet. ging ook niet kan. Je hebt waar je Nee, er zit er niet goed in. Dat Moet je jouw installatie meenemen? Die heeft hij helemaal niet van ze laten horen. Moet er genoeg in zitten? Kijk, hij split zo naar blokken. Oh, ik heb opgenomen nu. Ja, ja. Ik ga niet meer klagen hoor. Alles gaat fantastisch. Nog één keer, alles gaat? Alles gaat fantastisch. Oké. Dus, Zal ik dus een technisch, nou met Ik ga thuis. technisch verhaal? Oh, schitterend. Ik heb net je hand schoonmaken. Zo is dat. Wat leuk dat er langs erbij. Maar je weet, in een beetje show is alles een half uur echt klaar. Ja. Ja, ja. Ik zie aan zijn zeer een ding. Ik heb groot. Ik heb ook heel groot. Vergeten. Ja, ik ben stilgestaan. Met een potloodje maak je ogen geweldig mooi. Zie je dat? Dankjewel. En de rest komt dan vind ik het nog niet helemaal voor de tekst. Ken je dat? Ja. Eindelijk iemand waar ik een gesprek mee kan voeren. Ja, die jij gewoon een Nou. appel geeft, weet je. Hè. Niet de bedoeling. Of op zijn wangen. Nou, bijvoorbeeld. Dat pak je ook hier. Nou, de bakken zijn redelijk vol. Kom op. Nu wordt hij verlegen. Ja. Dingen van Sirren. Oh, wat leuk. Maar je mag niet te lang houden. Dus Krijgen hoor. Ja. Even Jeroen Ja, die zijn... in metamorfose. Blijf voorlopig nog even gesloten. Weet je, en je ziet als je hem filmt, Jeroen, dan gaan zijn bosjes wat sneller heen en weer. Ja. Dan, Ja, maar mijn bosjes zijn niet zo flexibel. nee? Het is een beetje Ik kan erop strak. drukken wat ik wil. Ja. Alpas, is dat niet sprenkelen? nee, Hier is alles beautiful. nou, een kwartier, ik denk toch half uur. Hans, ja. Slava, can you look with me for the installation? Mag ik nog heel even eten? Nee, nee, man. Ik wacht. Waar kan ik dat neerpleuren? Daarnaast van. Hij wil je Zwarte dom. Neem jij de trein dan? Neem jij de trein dan? Ja, ja, die boven. Ja.
Dan zo. Jongens, even smilen voor een familievideo. In volgorde van lengte hebben we het gedaan. Oké, jongens. Onze grote ster, Miss Dizzy.
Dank jullie wel, dankjewel. Hallo. Ik ben vanavond de persoonlijke assistent van Miss Dizzy. Dus jullie zullen mij nog vaak met dit leuke bordje voorbij zien komen lopen. Maar nu mag jullie het nog even niet zien, want het staat iets opgeschreven. Grote knappe mensen wonen er allemaal in die Bijlmer, zeg. Zijn de mensen? Wat wil je van me drinken? Alles graag, een biertje of zo. En daarom is het een grote eer om nu aan te kondigen een hele grote travertiste. Ze staat op de trappelen van ongeduld. En ik heb het ook op een bordje geschreven. Connie Koning! Rozen die bloeien voor jou en voor mij. Rozen die bloeien, dat gaat nooit voorbij. Zo is het leven, we zijn toch gelijk. Rozen die bloeien, of je arm bent. Met jou te leven en liefde geven, dat blijft voor mij mijn grootste ideaal. Met jou te leven en liefde geven, altijd begrijp en niet meer zo vitaal. Ja, ik wil jou in mijn armen. Ik wil jou alleen voor mij. Ik wil jou in mijn armen. Want er waren naast ben jij. Je hebt het al gezegd, mijn hoofd op hoog gebracht. De rood in mijn armen, lang genoeg gewacht. Ik wil jou in mijn armen. Ik wil jou alleen voor mij. Ik krijg een heel apart gevoel van binnen. Als jij me aankijkt, lieve schat. Wat moet ik zonder jou beginnen? Hoor je gekons en vlak mijn hart. Ik krijg een heel apart gevoel van binnen. Al raak ik jou maar even aan, dan wordt het warm en koud van binnen. Ik kan niet zonder jou bestaan. Krijg een hart aan elkaar van binnen gaat uit. Naar aankijk, lieve schat. Wat moet ik zonder jou beginnen? Hoor je de grootste van mijn hart.
die tijd. Mooi was die tijd. Toen wij verliefd en samen waren. Nog jong en onervaren. Net als de stormvloed, ieder uur snel voorbij. Mooi was die tijd, maar dat geluk, die mooie uren, konden niet even duren. Wat ook de reden is, toch blijf jij voor altijd in mijn gedachten. En herinner je mij al die nachten. Want die tijd is voor ons te snel voorbij gegaan. Mooi was die tijd. Mooi was die tijd. Mooi was die tijd. Het paradijs dat wij bezaten. Kan ik je niet verlaten. Voor altijd draag ik die herinnering mee. Jij bent voor mij die ene echte vriend gebleven. Ik wil nog meer beleven. Wat ook de reden is, toch blijf jij voor altijd in mijn gedachten. En herinner je mij al die nachten. Want die tijd is voor ons te snel voorbij gegaan. Ook de reden is, toch blijf jij voor altijd in mijn gedachten. En herinner je mij al die nachten. Want die tijd is voor ons te snel voorbij gegaan. Want die tijd is voor ons te snel voorbij gegaan. Hier was die tijd. Mooi was die tijd. Ik hou. Hartstikke goed. Bij deze maar. Ja, maar Ja, mag ik wel. Ja. Maar dit is eigenlijk dus een talkshow. Jullie hebben alleen een stukje show gezien. Dus nu komen we aan het talken toe. Vandaar dat we beginnen met het eerste interview. We hebben 2 interviews vanavond. We hebben nog een leuke quiz. We hebben nog allerlei andere leuke dingen. We beginnen met het eerste interview. Kunnen we over het balkon eruit? En ik hou nog even in het midden met wie, maar dat zien jullie volgens mij al. Ruben Acton. Wil je even naar voren komen? Ja, natuurlijk. Ik zit op de stoel. Nee, ik ga zo opstaan. Ja.
een beetje vies, hè? Nou ja, dat maakt niet uit. Goed, Ruwel. Ik wil beginnen. Niemand kent Ruwel misschien hier? Of zijn er mensen die Ruwel wel kennen? Nee, ik wel. Oh, kijk toch een paar. Jij woont op Frissestein, Ruwel, geloof ik, hè? Ik woon op Frissestein. Jij woont op Frissestein. Ruwel is bezig om een bekend figuur te worden hier in de Bijlmer. En wat? Een bekend figuur. Of was je dat al? Nou, ja. Niet voor jou. Nou, ik denk dat ik in bepaalde kringen bekend ben. Je bent in bepaalde kringen bekend. Wat ik je eigenlijk wilde vragen, wie steekt er eigenlijk achter de persoon Ruwel Acton? Nou, ik denk wel dat ik ben Ruwel. Ik vind mezelf een heel vriendelijk mens. Ik ben sociaal. Ik hou van het leven. Ik hou van mensen. Ik heb graag mensen in mijn midden. Maar je bent toch een beetje bijzonder, een klein beetje bijzonder. Nou, waarom denk je dat ik je uitgenodigd heb? Nou, ik denk dat ik wel bijzonder ben, omdat je in mij bepaalde dingen ziet. Ik weet dat vroeger heb ik heel veel toneel gespeeld, ik ben wat komisch. Ik kan mensen echt laten lachen. Hij kent mij nog niet. Dat wat ik zeggen wilde. Nou, ik ken Ruwel dus van de stichting FD hier in Frissestein, zit op nummer 25. En ik heb dus Ruwel leren kennen als iemand die een goede prater is. Ja, dat klopt. Dat klopt. Hij is misschien nu een beetje verlegen, maar als hij eenmaal op gang komt, dan is hij niet meer te stoten. Nou, ik ben niet echt verlegen, want ik heb hele hoop podiums aan de lach gekregen. Althans hier niet in Nederland. Kijken, kunt u diep in uw harten het stille nacht gaan zingen en dan ook zeggen vaarwel 1994 en welkom 1995. Beste mensen, ik wens u al het moois toe, al het goed, vele gezonde jaren en dat jullie lang het daglicht mogen zien. En ik heb natuurlijk weer een solo gezongen en mijn liederen componeer ik zelf. Dit lied is een heel gevoelig lied. Dat lied heb ik zelf geschreven, dat lied luidt. Dat heb ik zelf gecomponeerd. Een vrede vorm is ons geboren, hij draagt de naam van Jezus en hij komt ons bevrijden. Hij komt ons bevrijden van them, oh you sweetie them, oh you president Christus na pasi, vino mulasi, pleti, un alama. Bedankt Ruwel. Applausje voor Ruwel. Wat ik zou willen, zou jij ook willen? Wij met z'n tweetjes hier ver vandaan. Hij liet voor even heel blij en blij zijn. En wij heeft liever een mooi bestaan. Maar als zolang ik bij jou ben, is het leven al goed. Zolang ik maar bij jou ben, heb ik alles wat ik hebben moet. Altijd bij jou zijn, dat zou ik willen. Wat ik zou willen, ja, zou jij ook willen. Dat weet ik niet hoor. Een tropisch eiland voor ons alleen. Zo'n heerlijk eiland en vol met bloemen. Zwemmende vogels, daar wil ik heen. Maar zolang ik bij jou ben, is het leven al fijn. Zolang ik maar bij jou ben, bij niemand anders wil ik zijn. Zou jij ook willen, een
Acapulco, op de Bahamas, of met de liefde, daar op het strand. Zou jij ook willen, het over leven, echt iets modern, heel veel verdienen, altijd genieten, en zonder zorgen, met jou erbij. Zou jij ook willen, hand in hand. Ja, la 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 la. Ik zet jou er nog net voor. Dik zijn, weet je wel. Wat zeg je? Ja, zo graag dikke vragen. Ja, precies. Oh, I'm so thirsty. En dan een beetje korte bewegingen. Ja, je moet toch werken. Ja, maar er zijn namelijk gedreven mensen, maar doen het ook. Ja, eens naar voren en dan... Ja, doe nog 1 keer. En over je eigen voeten stappen. Ja, zo, ja. En dan kun je telkens tussen monteren. Wat een lekker kontje. Nee. Ja, deze. Nora. Oh, dat is de mensen leuk. Dat is de mensen leuk. Hallo. ASB, ASB, da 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 bij ASB, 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 ASB. Het is toch geen eer aan te beginnen aan die wereldtoiletten. Je hebt je kop nog niet gedraaid? Of ligt er weer zaak op die grond? En jullie maar klagen. Dat je met die schone schoenen in die toiletten bestaan. Het is vies, hè? Smerig, hè? Smerig. Ja, vind ik ook. Dat dacht En ik moet maar jij zei het, hè? Ja, en jij maar klagen met Miss Dizzy. Ik ben jouw echo. Ben je mijn echo? Heb ik ook. Nou, ja. Moet ik zeggen, Rinneke? Jullie dames zijn precies hetzelfde. Oh ja. Ja, precies hetzelfde. Wel hoor. Wij richten nog, die helemaal niet meer hoor. Van de maandverbandjes. Die stoppen jullie niet in die milieuvriendelijke boxjes. En wie gebruikt die? Wat gebruik je dan, schat? Het tamponnetje? Oh, nee. Oh, nee, eens meer. Ik heb het niet eens meer. Oké, oh, ben je gelukkig, hè? Ik heb er elke maand last van. Verschrikkelijk. Elke maand komt die troep weer terug. Het is heel vervelend. Eindelijk vrijheid, hè? Ik heb wel eens last van een bloedneus, maar voor de rest niks. Eindelijk vrijheid. Ja. Natuurlijk heb ik het wel. Maar Ja. gewoon normaal. Hey, hallo zeg. En wat ik van de week heb meegemaakt. Die Griet daar, hè? Die daar, die rode. Die is door de pot gezakt. Nee, Echt waar. Door het toilet. Ja, echt door het toilet gezakt. Echt waar. Wat rijmt op gezakt? Gezakt? Weet je wat er iets op? Gepakt. Jullie leren snel. Gepakt. ja, maar we verwennen ook wel. Ja, toch wel, hè? Jawel, jawel. Ze is door het pot gezakt, hè? Wat leuk. En weet je wat nog leukst is? Nou komt er een leuk dik vrouwtje over het liedje over zingen. Zo'n dik wijfie. Dus niks hoor. Nou, de dikker dan mij. Dikker. Nog dikker. En daar komt ze. Ja, mijn voorstel is. Daar is ze dan. Holy fuck. Dat ging helemaal naar het gooien, terwijl ik in de camera zit. 9 maanden zwanger. Aan de achterkant zeker dan. Jezus Christus, die voorkomt nog. Jezus, dit is onze kerstboom. Waar zijn toch de Rubens vrouwen, vol en stevig in het vlees. Ronde armen, borsten, heupen, welgevulde decolletés.
Vroeger werden ze bewonderd om zo'n beelderig figuur. Maar nu worden ze veroordeeld door de caloriecultuur. Het diëten, het niet eten maakt ons nu het leven zuur. Hoor maar wat je niet meer mag eten van die diëten, dictatuur. Nooit meer rollade, kalkoen, carbonade en pudding, patat en paté. Nooit meer kroket en couscous en kadet en cacao en kastanjepuree. Crème, karamel, ossenboekoe en pasta en pesto en veel parmezaan. Nooit meer een snack kapuzijnes met spek op bonbons en gebakken banaan. Wat is de gein om zo mager te zijn als je het lekkerste moet laten staan? Ieder pondje komt door het mondje, dan kom ik liever een pondje aan. Zaligheid of hellepijn, zonder zij die lekker eten, zalig zij die mager zijn. Maar geef mij dan maar de zonde van een smakelijke hap. Liever dan een Weight to Watch als ik op de weegschaal stap. Na een bordje sojabonen en een glaasje wortelsap. Oh goeie god, vergeef me het mij, ik doe niet meer mee, die tijd is voorbij. Liever rollade, kalkoen, carbonade en pudding, patat en paté. Liever kroket en couscous en kadet en cacao en kastanjepuree. Crème, karamel, ossenboeken en pasta en pesto met veel parmezaan. Liever een snack kapuzijnes met spek op bonbons en gebakken banaan. Pindakaas, pizza en paling en boffertjes, pannenkoek en chocolade. Salami, spaghetti, tompoesen en stampot en leverworst en limonade. Nasi en bami en reewortel romops, smokkop en moesemoesjoe. Topicasso, camembert, bordeaux, en ramboter, rum en ragout. Nooit meer die uren van vasten en kuren, ontsnakken op hoe het ook heet. Ik wil niet meer kauwen op rauwer dan rauw en ook geen astronautendieet. Thee met een zoetje en tatamatoetjes en fietelen van de sap. Ik zie het niet zitten, die zonnebloempitten en bieten en brandnettelsap. Wat is de gein om zo mager te zijn met zo'n masochistische hap? Als u door wilt gaan met niet eten, een dieet of nog eens een kuur, dan moet u dat zelf maar weten, ik hou het bij een Rubens figuur. Ja.
in mijn klerenkast. Pak ik hoeden, veren, bloemen, sjaals en ringen. Want zingen doe je niet in je blote barst. En heb ik er mijn koffer nog wat bij. Dan pak ik van het bed nog gauw mijn beddenspray. Ik hou van Valentijnlatijn. Geef mij maar de kwanje. Of geef die ook nog maar aan mij. Ik ben dol op kwanje. Spreek om mijn satijn. Is mij om het leven. Het is dikker van satijn. En kan je por favor. Muziek. Hallo. Hi. Hallo. Hi. Hallo. A, B, C. Wat een idee. D-E-M, al zeg ik het zelf. G-H-I, eerst heette ik Connie, maar dat kon niet. J-K-L, Vanessa Cornel. M-N-O, dus heet ik nu zo. P-Q-R, want dankzij mijn ogen ben ik een grote ster. Ik reis met mijn band door het land en mijn broertje muzikanten. Met 2 grote toeters. Iedereen roept meteen, hup voor de dag ermee. Hupsakee. 1 en 2, ja, A, B, C, dynamite. Toen laat ze deinen. Dynamite, dynamite. Toen laat ze deinen. Dynamite, dynamite. Toen laat ze deinen. Dynamite, dynamite. Toen laat ze deinen. Dynamite. S-T-U, ik heb een heel hoog IQ. Want ik sta voor niks. I en Z. Want ik zong uit mijn hoofd het hele alfabet. Het is mijn gemoed wat het doet. Dat oog laat u genieten van mijn mooie benen. Iedereen wil wel zien, want ik heb van die grote 1 en 2, A, B, C, dynamite. Toen laat ze deinen. Dynamite, dynamite. Toen laat ze deinen. Dynamite, dynamite. Toen laat ze deinen. Dynamite, dynamite. Toen laat ze deinen. Dynamite. Oh, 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 het loopt op rolletjes. Blij, blij op mijn blote bolletjes. Bye bye, tot ziens. Bye bye. Al vanaf de dag dat ik werd geboren, waren mijn beide ogen slecht. Gelukkig heb ik wel 2 prima oren, dus mijn bril zit altijd recht. Ik zie geen moer, malle moer, want de glazen zijn beslagen. Straks lig ik hier op de vloer. Moet ik naar een dokter vragen? Ik moet bloeden, ik moet turen. Niemand om mij bij te sturen. Ik ben bijziend van nature. Denk dat ik die bril maar weg, bonjour. Ach, zonder mijn bril zie ik geen stuiver. Kan ik geen hand voor ogen zien. Maak ik hier misschien een grote schuiver. Ik heb rechts +8 en links -10. Ik zie geen flikker, ik zie geen mieter. Ben zo kippig als een gieter. Dat glazer met die brillen. Ik zou best wel lenzen willen. Maar van lenzen ga je loenzen. Of ze vallen, ja dat doen ze. En je moet ze altijd poetsen. Dus een lenzen heb je ook geen moed. Together now! Ja! Ensemble! Aha! A casa! Vind je het niet sexy dan? Jawel. Ik dacht dat jij er wel op zou vallen, maar goed, hier komt
Een fantastische artieste. Ze gaat een emotioneel lied voor jullie zingen. Dus geef er een beetje een applaus. Geef die warme bijlmerhandjes even hard op elkaar. Die zingt klopt ook niet, ik weet het. Maar ja, hier komt ze. Vuile huigelaar, Carrie Koning. Je wist het wel. Vuile huigelaar, pak jij je koffer maar en verdwijn voor goed uit mijn leven. Vuile huigelaar, ga alsjeblieft naar huis en vergeet niet mij de sleutel terug te geven. Op zoek naar geluk vond ik jou in die kroeg. Je hebt me die nacht zo bemind. Ik dacht, het is voorbij, al die nachten alleen. Ik heb weer een wens en een vriend. Het feest duurde kort, want al binnen een maand had jij weer een nieuwe vriendin. Maar ik heb je door en ik gooi je eruit. Je komt er bij mij nooit meer in. Vuile huigelaar, pak jij je koffer maar ja hoor, en verdwijn voor goed uit mijn leven. Vuile huigelaar, ga alsjeblieft naar huis en vergeet niet mij de sleutel terug te geven. Je speelt met gevoelens en lacht om verdriet. Je gaat steeds opnieuw weer op jacht. Je liegt het bedriegt elke weerloze vraag. Je speelt als een dief in de nacht. Ja hoor, vuile huigelaar, pak jij je koffer maar en verdwijn voor goed uit mijn leven. Vuile huigelaar, ga alsjeblieft naar huis en vergeet niet mij de sleutel terug te geven. En vergeet niet mij de sleutel terug te geven. Dankjewel. En vandaag ook. Vandaag ook nog. Waaraan? Zelfs op zaterdag. Zelf op zaterdag. Waaraan? Ja, die microfoon niet hoor. Waarom? Waaraan? Ik heb vandaag in een sollicitatiecommissie gezeten van 4:30. Van 4:30 tot 4:30. Oh, nee, nee, je hoeft mij niet te zwijgen. Ik zeg je de waarheid.
we're dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. Oh, what fun it is to sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifting bank, and then we got upset. Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Through the fields of white on this happy Christmas night, off we go through the snow. Bells are ringing, we'll be singing. Jingle bell, ding, jangle. Jingle bell, ding, jangle. Jingle bell, ding, jangle. Jingle bell, ding, jangle. Jingle bell, all the way on a Het leukste stukje komt nog. Is dat hopen we. Wacht even Willem, we zijn nog niet klaar, we staan nog niet op het podium. Willem, je bent heel te snel. Willem is zo snel. Op een gegeven moment had hij dus... Is een heel gezellig barretje, dan knappen we het weer bij. Oh, frisse zijn. Wordt een hele toffe jongen, ja, hij is de kastelein. Oh, frisse zijn. Kom je nooit meer wat tekort. In de korte dag komen wij bijeen naar de club TV of sport. Men heeft het rusten, maar de korf dat is haar naam. We willen met een kortijn bestek al heel op bloem en slaan. En gaan de deuren open, komen de mensen aangelopen. Voor een avondje plezier en joligheid. Is het een jongen of een meid? Oh, deze zijn. Is een heel gezellig wakketje, dat trappen we weer bij. Met z'n allen, kom op jongens, laat je niet in. Wat een hele toffe jongen, ja, hij is de kastelein. Oh, Jezus mijn, kom je nooit meer wat tekort. In de korf daar komen wij bijeen, naar de club TV of sport. Er wordt afgerond en er is veel afgeklapt. Je hoort de nieuwste nieuwtjes bij een glas tomatensap. En hoor je mag knorren, dan moet je niet gaan morren. Maar bestel meteen een tosti of saté. En zing volmondig mee allemaal. Oh, deze zijn. Is een heel gezellig barretje, dan knappen we het bekijn. Oh, deze zijn. Komt een hele toffe jongen, ja, hij is de kastelein. Oh, deze zijn. Kom je nooit meer wat tekort. In de korf daar komen wij bijeen, naar de club TV of sport. Oh, frisse zijn. Is een heel gezellig barretje, dat trappen we voorbij. Oh, deze zijn. Komt een hele toffe jongen, ja, hij is de kastelein. Oh, deze zijn. Kom je nooit meer wat tekort. In de korf daar komen wij bijeen, naar de club TV. Niet leutig. Wie zou dat nou zijn? Nou, die houdt van een neut, leuten. Koffieleuten. Amsterdam, 5 december. Lieve Miss Dizzy. Mag ik mij even voorstellen? Ik ben mevrouw Leuten uit de FD-buurt. En ik heb een probleempje. Dit probleempje is mijn man Arie. Op zich een hele lieve man. Alleen hij spuugt er niet in. 3 maal per week gaat hij naar de kroeg. Want hij heeft zijn ontspanning nodig. En dan neemt hij na afloop vaak een soort vrouw mee naar huis die toevallig ook diezelfde avond ontspanning nodig had. En deze dame gaat dan bij ons in het logeerbed. Tot zover is het alles nog goed.
Hij is ook maar een mens met één speciale wens, dat hij eens een vrouw zal zijn. Hij kleedt zich om wanneer niemand het ziet. Met de gordijnen dicht maakt hij zich op bij schemerlicht. Hij is geen opvallend persoon, werkt in een melkfabriek, maar het stoere winkpatroon maakt hem behoorlijk ziek. Iedere morgen weer scheren, dat gaat hem toch vervelen. En dat ding in zijn broek heeft hij al vaak vervloekt. Hij lacht, zij huilt. Hij is ook maar een mens met één speciale wens, dat hij eens een vrouw zal zijn. Hij kleedt zich om wanneer niemand het ziet. Met de gordijnen dicht maakt hij zich op bij schemerlicht. Men slijt hem vaak voor homo. Kijk, die gast die is ook zo. Ach, weten zij veel van een transseksueel. Opgemaakt en aangekleed, zijn wereld nu als haar beleefd. Maar hij mist toch iets, zijn lichaam maakt haar triest. Hij lacht, zij huilt, hij is ook maar een mens met één speciale wens, dat hij eens een vrouw zal zijn. Hij kleedt zich om wanneer niemand het ziet. Met de gordijnen dicht maakt hij zich op bij schemerlicht. Als hij eenmaal is getransformeerd, het lichaam heeft wat zij begint zij pas vooraan aan haar nieuwe bestaan. De schepen achter zich verbrand, het leven aan de andere kant. Geen werk, een ander huis, maar nu ook een echt thuis. Hij lacht, hij huilt, zij is ook maar een mens met één speciale wens, dat zij eens een vrouw zal zijn. Zij kleedt zich om wanneer niemand het ziet. Met de gordijnen dicht maakt zij zich op bij schemerlicht. Jullie komen straks op 3 stoelen op het podium te zitten. En die andere jongen die naar de bar is, die wordt straks uit de bar gehaald. Die wordt hier achter neergezet. Die krijgt een microfoon. Die mag aan jullie vragen stellen. Nummer 1, 2, 3. Mag vragen van hoe jullie eruit zien, hoe of wat. En dan gaan we opnodigen. En altijd in het wist. Maar door jou weet ik wat liefde is. In de sterren staat geschreven dat ik altijd van je hou. Het is de liefde voor het leven en het is alleen voor jou.
van je hart. Is je liefde voor het leven. En het is alleen voor jou om te leven. In de stijlen staat geschreven. Ik kan niet bestaan zonder jou. Alles wat ik voel van binnen, zegt me dit is overleden. In de sterren staat geschreven, nee ik kan niet. Eens kom ik weer in mijn armen, ik ben hier bijna. Jij kan me toch niet geloven, maar nog te letten. Is wat er ook niet meer is. Ik voel me niet langer vergeten. Maar dat blijft netjes zien. Ik wilde jou niet meer delen. Ik straks met een andere week. Applausje voor onze kandidaten. Hartstikke leuk zien ze eruit. Maar best als je de microfoon hebt, we gaan meezingers, of één meezinger eigenlijk. Het velletje op jullie tafel, kijk, nu was hij eigenlijk pas klaar, hè? Het velletje gaat nu af. Het velletje op jullie tafel. De muziek mag denk ik ietsjes harder, als het kan. Ja, jullie kunnen allemaal meezingen. We beginnen met Cascabel. Op zijn Spaans. Doe gewoon gezellig mee wat er staat, het lukt allemaal weer. Cascabel, cascabel, lindo cascabel. Cascabel, cascabel, lindo cascabel. Achterin de slee en opa achterop. Jingle bells, jingle all the way. Grote belletjes van hen en kleine zingen. Jingle bells, niks is er zo fijn. Dan het sneeuwt opa in de alle slepen zijn. En die pièce die staat niet op het papier. In oma's klerenkast, daar hing een mooie jurk. Ik heb hem aangepast, maar oma riep, hey schurk. Met schoenen veel te groot, viel ik toen van de trap. Daar lag ik toen half bloot en kreeg van mijn oma nog een klap. Jingle bells, jingle bells zo fijn. Dan een leuk jurkje aan te doen, al is hij nog zo klein. Hey, jingle bells, het is een dolle boel. Travestietjes spelen in mijn oma's leunstoel. We doen ons best, maar misschien is het niet altijd goed genoeg. Hier staan we weer als vreemden voor elkaar. Het schijnt automatisch populair te zijn. Ik lees in je ogen en ik hoor het aan je schrijven. En als verwijten tastbaar zijn, staan we mijlen van elkaar. En toch zoek ik steeds opnieuw
steeds opnieuw jouw uitgestoken hand. Die brug, die weg terug, zolang ons schip geen strand. Zullen wij de storm trotseren en steeds opnieuw proberen. Dames en heren, nog eenmaal vanavond, Miss Busy. Maar mijn hart klopt niet altijd even snel. Soms weer wat vreemden naast elkaar. Nachten van verlangen, vertrouwd en onbevangen. Geef ik mijn hele lijf aan jou, maar ik blijf hopeloos alleen. En toch zoek ik steeds opnieuw de weg terug naar jou. Simpelweg omdat ik van je hou. Wat was ik zonder jou? En toch zoek ik steeds opnieuw jouw uitgestoken hand. Die brug, die weg terug, zolang ons schip niet strandt. Zullen wij de storm trotseren en steeds opnieuw proberen. Want toch, onze liefde wordt nooit gewoon. Twee volwassen mensen met elkaar. Nooit volgens een vast patroon. Het is bij ons geen ja en amen. Zo leven we geen leven samen. Geen van tijd tot tijd geronden. Haat en liefde vast verbonden. En toch zoek ik steeds opnieuw jouw uitgestoken hand. Die brug, die weg terug, zolang ons schip niet strandt. Zullen wij de storm trotseren en steeds opnieuw proberen. Want toch zoek ik wereld weg naar jou. Weer gehoord. Ik ook op jou. Oh ja, van wie? Mijn vader is zo verliefd op jou. Aha. Al 40 jaar. Wat een prachtig haar. Koop je dat nou kant en klaar? Of huur je het? Mooie lippenstift, vertel best van je feestlied. Of is het al de tweede? Wat kost dat nou? Veel te veel voor jou. Wil je nog wat eten? Ik betaal het wel. En ik hou het wel. Ik heb jonge benen. Oh, het is allemaal theater. En vriendelijk zorgbenij. Ik lach wel, maar ik haat het. Ik hoop dat ik nooit als zij zal zijn. Ik hoor dat jij een film doet. Voor hondenvoer. Nou ja, zo tussendoor. Ik krijg er 50 mil voor. Toch mee. Dat is het bodemnijden van het twee. Maar ik heb er geen tijd voor. Ik moet nog zoveel kopen. Oh ja, wat koop je dan? Je vijfde man of je zesde? Oh nee, je zevende. Nee, de negende. Ik wou dat het niet zo regende. Oh, het is allemaal theater en vriendelijk zorgbenij. oh, ik lach dan maar ik haat het. Ik hoop dat ik nooit al zijn zal zijn. Ik heb je in de krant gezien, heel jong en lief. Die foto kwam zeker diep uit het archief. Hoe gaat het nou? Met die vriend van jou, nog zo dol op alcohol. Wat doe je met je rimpeltjes? Die heb ik niet. Zoals je ziet, ga je met vakantie.
weer naar Texel toe? Nee, naar Ameland. Daar ben ik toevallig ook dan. Samen in het tuinpark. Daar word ik dus niet goed van. Ik hoop dat ik eraan kan. Oh, het is allemaal theater. Oh, ik lach dan maar ik haat het. Het is allemaal theater. En dat gaat altijd goed. Dat moet! Oh, Santa Louis, tous endorment à minuit, mais dans le ciel sans voile. Jullie mogen meezingen hoor. Apparu une étoile pour guider les bergers jusqu'à l'enfant qui aimait. Stille nacht, heilige nacht, alles zwart, sluimert zacht. Kindje niet dat u rust verstoort. Stil is alles, laat rustig voort. Engelen hadden de wacht. Heilige nacht, alles schrift, einsam wacht, nur das laute hochheilige Wein. Holde Knabe in sonnigen Hand, schlaf in himmlische Ruhe, schlaf in himmlische Ruhe. Sweet idee, bad idee, no one there, so virus marcona vise, no principio alla pude, vivi gran luz marcona, vivi gran luz marcona. Silent night, holy night, all is strong, all is bright, round your Virgin Mother and Child, holy innocent, tender and white, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Ja. Ja. Even de microfoon. Hallo, hallo. Ja, hij doet het weer. Dit zou je nog wat zeggen.